Goedemiddag en welkom bij Joert. De onlist van het nieuwe knooppunt de Jouwer rent een ier vertraging op. Het project wordt duurder, 4 miljoen in totaal. Het komt allegear omdat de maximumsnelheid op het traject van 120 naar 130 km in uur gaat. En daarom moet er van alles aanpast worden. De boogstraal, zoals we dat dan noemen, hier bij de aansluiting Jouwer, die wordt ruimer en die wordt daar ook veiliger door. En dan is er in het vervolg richting Lemmer moet ook een knik, zoals dat heet, in die weg moet eruit worden gehaald. Nou, dat kost 4 miljoen extra. Zat het nou steeds zal eind 2013 definitief de scheppen de groen ingaan en dan is het nieuwe knooppunt in 2015 klaar. 2 grote ongelukken, Joert en Justioen op de Frieske Dieken. En beide keren bedarre de auto in de sleet. Op de N358 tussen Mitselwier en Ingwerm is Justioen een auto met daarin 4 in zitten over de kopslijn en in een veert bedarre. De bestuurder rekker slim verwoenen en is bij een traumahelikopter naar het ziekenhuis in Greens gebracht. De politie doet onderzoek naar de correcte oorzaak van het ongeluk. En bij een ongeluk op de kruising van de Belsemerdiek met de N383 bij Bitgem binnen van de maand 12 auto's verwoenen rekken. Het echtpaar van in de 80 kreeg een varrang van een jonge vrouw uit Vrouwborn, doet ze de dik opreert. De auto met de lijten sloeg de kop en bedarde in een nijslissende sleet. De brandwacht had de 2 eruit hellen. Ze binnen beide met nek- en rugklachten naar het ziekenhuis gebracht. Het opknappen van de Asserdiek kan veiliger en ik volle goedkoper. Dat vindt de NOM, de Noordelijke Ontwikkelingsmaatschappij. Het Rijk had 600 miljoen euro beschikbaar voor het veiliger maken van de diek. Maar dat geld kan volle meer dienen worden als de traditionele versterking met asfalt dat nooit plan is. Dat zei directeur van de NOM, Sim Jansen, Joet op het maasbrachtje van de Rotary in Ljouwert. De matsaneemde sensoren in de diek ombracht worden. Dus die kunnen ook meten of die dijk gevaren loopt, oftewel of er sprake is van een doorbraak. Als je dat nou weet en je kunt daar rekening mee houden, dan kun je ook van tevoren maatregelen nemen als onderdeel van je totale inspanning. En dat zou dus ook betekenen dat die dijk misschien minder hoog moet, misschien anders ingericht kan worden binnen hetzelfde kostenplaatje. Staatssecretaris Bleker had met de provincies lang omlet een akkoord sletten over bezuinigings op natuurbeleid. Het kabinet wil 600 miljoen euro bezuinigen op natuurbeheer. Boven dat worden de provincies daar van 2014 af verantwoordelijk voor. Die krijgen daarvoor wel 100 miljoen euro extra mee. Natuurgebieden die het onderdeel worden matten van de zogenaamde ecologische haardstructuur, hoeven pas in 2021 klaar te wezen en net in 2018, zoals eerder gepland weer. In Struisterveen is verzetstrijder Goffe Hoofsteen verstoren. Hij is 91 jaar geworden. Hoofsteen wie de laatste in Nederland nog wegende verzetstrijder die op 8 december 1944 belutsen weer bij de bevrijding van 51 Veenzenen uit de Blokhuispoort in Ljouwert. Reetrieder Sven Kramer is weer blessurevrij. De 24-jarige reetrieder zal het seizoen weer volop meedraaien. Na de blessure om zijn boppenskonk is Kramer nou weer waarom. Hij zal zijn eerste wedstrijd begin november hier op het NK afstaan. Trots zijn lange blessureleed moet er nog net de volle van hem verwachten worden. Ja, nou goed, ik sta nog net op het niveau van werk hoe ik van het iets oud ben stap natuurlijk, 2 lijn. Maar ja, het gaat wel goed. Ik skaat wel lekker en technisch gaat het goed en ik voel me fris. Maar ja, de motor die moet gewoon nog beter. We blijven nog even bij Sportnijs, want de Harkemasse Boys zijn juist de clubskieten skreun. De amateurs kegelen de profs van Willem II uit in de KNVB-beker. En dat wilste nummer 3 van de Jupiler League eerst nog met 2-0 vast hier. In de verlenging scoorde spits Oebele Schokker 2 keer voor de Boys. De profs van Willem II wilden ze uit de beker knikkeren. En daarna wie het grut feest op de Bosk. We vochten eerst als leeuwens is maar. 12-8 en dan kom je op een gegeven moment rijden voor. Dat is wel super. Het wonder van Harkema waar je het zijn op Harkema. Ja, dat kan ik me goed voorstellen. En dan nog het waar. Van de Joen dan draait de Wien naar westelijke richting. Vannacht klaart het op en wordt het een graad of stolf. Morgen in de loft eerst nog beroen. Middags dan komt de zinder er terug en bloot het verder droeg. Dat bij een temperatuur van zo'n 16 of 17 graden en een matige, vrij krachtige westenwind. En tot zover het Frieske Nijs in kwad. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een Nijjoert.